De brandweerkorpsen van Sneek, Mantrum en Littensradiel hebben donderdagavond een brand geblust aan de havens. Bij die brand kwam asbest vrij. De brand ontstond door nog onbekende oorzaak in een loods aan de havens, waar ook 3 auto's stonden geparkeerd. Bouwer-Jan Bouma, de directe buurman van het brandende pand, filmde vanaf het begin de ontwikkeling van de brand bij zijn buren. Hij stelde zijn beeldmateriaal beschikbaar aan GPTV. Verdomme, wat nou, wat heb ik hem al? Wat? Hey, ik heb mijn slang, dat is ook allemaal stroom. De rook, met daarin asbest, verspreidde zich over een gedeelte van het dorp. Die asbest die is met de zuidoostenwind is die over het zuidwestelijk gedeelte van het dorp gegaan, over een woonwijk. Nou, de mensen die hebben we uit de woningen weten te halen, althans de mensen die zijn uit de woningen gehaald en die zijn op dit moment ondergebracht op het dorpscafé. In de woning zijn er ongeveer een aantal mensen zijn aanwezig, die adviseren we ook in de woning te blijven. Wat wel duidelijk is dat er een 3-tal mensen rook hebben ingeademd. Die worden op dit moment onderzocht door de geneeskundige dienst. En het is nog niet zeker of deze mensen naar het ziekenhuis moeten. Het is wel zo dat de mensen die op dit moment in het café zijn en woonachtig zijn in het gebied hier in Bozem, die niet terug kunnen, die adviseren we mooi om in het café te blijven, want dan zitten de mensen veilig. Dus brandweer doet op dit moment onderzoek naar het asbest en naar de schadelijkheid. En ja, dat is afwachten van of de brandweer daar klaar mee is, dan wanneer de mensen weer terug kunnen. De bewoners van de Polen, de havens, Trintjebar en Oert en Blauw Keesje moesten hun woning verlaten. Zij werden in het dorpscafé opgevangen. Sommige bewoners bleven in hun woning en brachten daar de nacht door. Zij werden door de gemeente geïnformeerd via een brief met hierin informatie over de nazorg. Ook de andere dorpsbewoners kregen een informatieve brief. De gemeente Littensradiel zorgde voor opvang voor de evacuees. Vrijdagmorgen werden de resterende bewoners verzocht hun woning voor 9 uur te verlaten. Een erkend asbestverwerkingsbedrijf zal het asbest verwijderen. Deze schoonmaakactie zal ongeveer 24 uur in beslag nemen. Ook de basisschool en peuterspeelzaal zijn vrijdag gesloten. De bewoners worden bij familie of door gemeente Littensradiel ergens ondergebracht. De dienst Forensische Opsporing van Politie Friesland doet onderzoek naar de oorzaak van de brand.